Partners van Culinair Live zijn Livar, Klevers IJssalons, VAC Rooswinkel, Restaurant Aubergine, Van Leendert Maastricht BV, Van Berkum Wijnen, Schmid Zeevis, Tuinderij Beegdenhof, Zonfruit en Vegetables, Blanchdaal, Brood- en Banketbakkerij Fleuren en La Bonta. Mensen geneten heeft van een hoofdgerecht met reebout, geleverd door Van Leendert. Patrick Eurlings, hartelijk welkom. Goedenavond. Ja, Paul, zo kiest ik het binnen, hè? Ja, zo krijg je het binnen. Hier zit dan het bottenstrijd al goed. Ja. Dus dat is eigenlijk zo de bout. Hier is het bot. En dus ja, de bats van de reep. En wie komt je dan tot zo'n portie? Nou, zal ik iets een klein beetje laten zien? Ja, dat vind ik wel interessant. Maar er gebeurt niks. Hè. We zien eigenlijk een reebout. Eigenlijk bijna bij alle bouten, of het nou lam of ree of mag ik niks doen, zien eigenlijk altijd 4 delen. Ja. Dan moet even gewoon dat ziet er een beetje gek uit, maar dat is eigenlijk. Als we direct bij ons kunnen komen werken, dat is geen probleem. Ja, dat is het goed. Ja, dat is goed. Dus hij zitten 2 stukken, maar die laten we eigenlijk normaal altijd in elkaar zitten. Dit is eigenlijk een stuk waar heel veel. Doe maar rustig, hè? Niet met nee. Dit is een stuk waar we eigenlijk altijd sucade, helemaal gaar maken. Dus het heel veel doorrijden door pees. Dat is natuurlijk echt wat aan het gewrik van de bier vast zit. Dus een enorm kracht zit er mee. Dus daar kent ze eigenlijk niks mee. Dan kent ze eigenlijk alleen maar stoven. Ja. En dan is het hartstikke lekker. Ja. Dus dan is het dit stukje. En dan is er nog zo'n. Dit is eigenlijk ook een heel mooi gedeelte van de bout. Als het bijvoorbeeld bij een verk is. Dus dit hoort een slechte draad van de schnitzel. En zo groot is het verschil. Zonder schnitzel. En nou zie je ook wat een reeboutje eigenlijk maar een klein stukje is. Oké. Hoeveel stukken hoort ze dan hoe doet zo'n bout? Ja, ligt natuurlijk aan, is het een menu of is het een hoofdgerecht, à la carte. Maar als het een hoofdgerecht is? Ja, dan hoort ze ongeveer dubbel even nood. Dus ongeveer 5 tot 8 personen ligt ook een beetje aan de bout. Het is een beetje verschillend van groeit altijd. Ja. Wat vindt zich van reevlijf? Ja, ik vind het heel erg lekker. Zeker nou, het is heel jong, het is heel. Het moet wel op de stof zien natuurlijk, maar niet zo helemaal door. Het is wel niet zo de adellijke smaak. Dat vind ik eigenlijk wild eigenlijk lekker, zoals gewoon wel bestoven is, maar niet zo veel adellijke afgang. Nou, het is zo van gemak, want de Hebstoor ook. Ja, we hebben de knolsellerie hebben we ook vandaag verwerkt. De Lino hieronder, ja, hè? en we hebben er een puree van gemaakt. Dus van de knolsellerie? Ja, en dan hebben we gegaard, de ganse knolsellerie schoongemaakt en in zoutdicht eromheen, helemaal ingepakt. Je gaat gewoon 1,5 uur op 190 graden in de oven. En dan is helemaal gaar van binnen, tot we gewoon afkoelen. En dan breek ze hem op, hoef ze niet te zouten, maar weer niet extra zout. Maar dat is gewoon een bereidingswijze. En wat is dit? Dat is een koningszwam. Het ligt een beetje op de saps, maar dat is het dus niet. Het is een sterke smaak? Nee, het is heel neutraal smaak. Ja. En een zoetje hebben we gemaakt van de aanval van de botten en daar maken ze een sausje van. En verder is het eigenlijk heel eenvoudig gerecht. Maar wel lekker. Ja, dankjewel. Ik denk dus dat je verder gaat. Ja. Heb je het vlees bij? Ja, toch of niet? Ja, fantastisch. Ja, neem maar mee. Dank je, chef. Dank je, chef. Ja. Goed. Dus je duidt het goed? Ik denk, ja, er mag direct bij ons een productie in het beginnen. Dus, Als ik nu aan ree denk, ik denk dan altijd meteen toch aan de winter, een kastanjesaus, rode wien. Is dat achterhaald? Kan men ree toch altijd hier door eten? laten we zeggen, ree is feitelijk een product wat het ganse jaar kan gegeten worden. Plus de innovativiteit van een chef die Paul Pollux, dat geeft een meerwaarde aan het product. Dus het is niet altijd op de klassieke bereidingswijze. Warm, winter, open haard en een goede rode wijn. Die je bereidt met nieuwe bereidingen, met nieuwe accenten. Kan dat perfect het ganse jaar gecombineerd worden. Merk je dat ook? Dat het steeds meer wordt, dat de mensen door. Natuurlijk is dat als een druim van als een wildhandelaar. Dat het ganse jaar dat wereld zou kunnen geëten worden. Spijtig genoeg relateren de mensen dan nog altijd een klein beetje aan liggingszak, winter, kaart, open haard. Dan smaakt dat ook beter. Maar we zien ook, zeker de nieuwe chefs, die een klein beetje meerwaarde brengen aan hun keuken. Dat zij ook de mogelijkheden zien van zo'n nobel product voor het ganse jaar aan een cliënteel aan te bieden. Ja, is het ook niet voor onszelf een hele grote uitdaging? Dat ze op een gegeven moment toch zelf ook nog eens denken van wie kan ik die chefs nu stimuleren om er dingen mee te gaan doen door het jaar heen? Daar zijn we feitelijk ook bij Van Leendert mee bezig, voor ook een beetje de mensen te sensibiliseren. Een klein beetje de kansen te geven voor het product het ganse jaar te gebruiken. Door de beschikbaarheid. Maar ook door proberen toch
het product beter in kaart te brengen naar die mensen. Via onze klanten, de groothandelaars. Dat ze dus ook meer en meer communiceren dat het ook een perfect product is voor januari tot december. Dus niet alleen maar in die geweldige wintermaanden. Nu poort je zelf al over een nobel stuk vlees. En we hadden nu de reebout. Ja. Maar volgens mij is de reerug, dat is toch het ultieme stukje? Of Dat nee? is natuurlijk het schoonste stuk vlees. Waar zit dat in? Dat is het stukje vlees wat het minste niet van het beestje. Maar anderzijds, de beste smaak vindt ze feitelijk in de bout. En dat is niet alleen bij reer, dat is ook bij hert, dat is ook bij everswijn. Komt dat tot dat op het bot zit? Dat zit op het bot en natuurlijk het bot geeft een lekker stukje smaak af. Reeruk zit natuurlijk ook aan het been. Maar dat geeft natuurlijk ook, is natuurlijk soepeler van structuur. Maar hij zit een beetje meer bit en dat geeft ook een extra smaak aan het product. Waar holt geen nou de ree vandaan? Bij Van Leendert hebben we natuurlijk een keuze gemaakt. We hebben gezegd, kijk, in Polen is een geweldige populatie aan de wereld. En daar hebben we onze productieeenheid gezet. En daar betrekken we ook via de jagers al onze wildproducten. Dus onder andere ook het ree. Dus ook ree komt uit Polen? Uit Polen, ja. Ja. En dat wordt dan heen naar Nederland toegebracht? Wie werkt zoiets? Nu moest het zo zijn. In Polen hebben we een vrij centrale ligging van de fabriek. Door rond hebben we contacten met aanzienlijk veel jagers. En die mensen die scheiden het wild voor Van Leendert. Op het moment dat de biesjes geschoten zijn, komen die naar de fabriek. Wordt dat schoon verwerkt op de manier wie het moet verwerkt worden. En vanaf daar is het bereid ofwel in diepvries ofwel in veers. Wordt het naar Maastricht naar de basis getransporteerd. En van daar gaat het naar ons klanten. Ja. En de ene klant is dan heen Paul Pollux en dan wordt er een bijzonder gerecht gemaakt. En dan is denk ik heel mooi om mensen te zijn geneten van die eigen product. Ik denk het wel, ja. Dat is een van de meerwaardes als wildproducent. Dat vind ik wel. Ja. Wim en tol van Peter Jansen van Tuinderij Beegdenhof. Hartelijk welkom Peter. Courgettes, daar zit je de hele dag eigenlijk mee bezig. We zitten in het tussengerecht waar ze prachtig courgette verwerkt. Ja. Het is volgens mij een heel populair product, want er kent ze ontzettend veel mee. Nou, het is een heel veelzijdig product. De kunst er heel veel gerechten met maken. Vanwege natuurlijk ook zijn transparante smaak is er heel veel smaak in Maar dat is volgens mij toevoegen. wel heel erg ook toegenomen de laatste jaren. Dat Ja. men meer met courgette is gaan Ja, doen. goed, we zijn er zelf 20 jaar mee aan de gang, maar ja, de consumptie per hoofd neemt nog steeds toe. Het komt heel veel terug in kookprogramma's, in recepten en bladen. Hoe zit dat in? Waar is dat kwartje gaan vallen? Is dit toeval? Ja, misschien dat het ook toch wel metgekomen is van vakantie. Van landen rond je Middellandse Zee wordt heel veel geteeld wordt en ook geconsumeerd wordt. Dat de mensen er daar toch met een aanraking zijn gekomen. En ja, misschien het gezonde, het min of meer het lijdt. Ja. Daar heb je zit het ganse jaar bezig met courgette. Is dat Ja. echt 12 maanden? Nee, we zijn geen 12 maanden bezig. We hebben hoofdzakelijk volle grond. Dat is de oogst van juni tot en met september. En we hebben nog een hectare glaas en een kast. Daar beginnen we in maart te oogsten. En dan gaan we door met het vegeteelt tot en met november. Okay, dus dat is 2 we maanden liggen er vakantie. 2 maanden vakantie. Daar zit je vakantie wel in, hè. Maar het is geen 2 maanden vakantie. En weekje skiën, hè. Ja, dat dat weer. moet kennen. En waar zien jullie nu aan dat zo'n product dat het vers is? Dat een goed product is? Nou, allereerst de kleur. Hè. Dat is al iets wat ze zonder om vast te pakken. Dan, hij moet stevig zijn. Hij moet mooi hard zijn. Hij moet een vers snievlak hebben. En het kontje, zoals wij dat noemen, hè, het steeltje en het kontje moet mooi rond gezatten zijn. Okay. En dat heeft dan weer te maken met dat de houdbaarheid beter is, dat er langer houdbaar is. Ja. En waardoor word je zo mooi rondgezet, dat doen de bijen. Wie doen de bijen dan? De bijen die bestuiven de bloem, de vrouwelijke bloem van de courgette en die zorgen dat ze mooi vol uitgroeit. En komt ook als fut als ze echt misvormde courgettes Ja, dan staan? krijg je een heel spitse courgette. En die weren hier slecht? Die zijn of dat puntje dat wordt zacht en op termijn rot. En na een aantal dagen, maar dat ziet ook niet uit. Tenminste, dat ving ik en dat ving de consument gelukkig ook. Alhoewel, Sklet zoek ik ook iemand die dus bezig hield met de ugly food. En dat ging dus alleen maar over producten die een dusdanige misvorming hadden. En door weer een aparte merk van maakten. Maar dat geniet niet in de voorkeur. Nou, we hebben zoveel gooie courgetten dat we
Ja, dat wordt voorlopig even daarbij houden. Wat gebeurt met die courgetten die het verkeerde kuntje hebben, om zo maar zo te zeggen? Ja, oké, die gaan weer terug naar het veld. Die gaan terug naar het veld, die zijn onverkoopbaar. Ja. Gewoon omdat ze niet houdbaar zijn. En goed, de kwaliteitsspecificaties, die courgetten werden gekeurd. En ja, zo moeten ze zijn en anders zijn ze niet goed. Wie bepaalt die kwaliteitseisen? Nou, dat doen we samen met de veiling, hebben die kwaliteitseisen opgezet. Hè. Dus die courgette moet aan een aantal voorwaarden voldoen en dan kan ze het marktkanaal in. Ja, dus dat is echt in een gezond onderling overleg en dat is in alle realiteit. Ja. En dat moment van controleren, dat doet je dus zelf? Ja, dat doen we zelf toe met sorteren. Hè. Ze weer in het veldje oogst en ze gaan allemaal in grote kisten gaan ze naar huis heren en dan gaan ze over de sorteerder. Dus zeg maar voordat ze alle in de tafels komen, voordat ze in het kistje komen, werden de slechte eruit gaat. Wat moet ik me erbij voorstellen? Hoeveel courgettes gaan er per week bij je de deur moet? Nou, in die 4 maanden gaan er een dikke 4 miljoen courgettes weg. Dikke 4 miljoen? Ja, dus dat kupje gaat neer op 1,5 wagen per dag. Maar die dagen, dat zijn dan 4 dagen in de week. Oh, ongelooflijk. Ja, dat zijn er een paar. We mogen zeggen dat het een populair product is. Ja, voor ons in ieder geval wel ook. Ja, natuurlijk, ook voor de consument ook, natuurlijk. Nou, heel erg fijne zeewaars. Nee, dankjewel. Chiama il fuoco se ti servirà, chiama il vento che lo attizzerà, chiama l'acqua che lo spegnerà, se tutto quanto brucerà. Chiedi al mondo se ti crederà, chiedi al tempo se ti basterà, chiedi al giorno se la notte avrà quell'ora più che basterà. Poi tu nel sogno della realtà, un desiderio che per la nostra vita correrà. E ancora di più, cerca il nodo che poi scioglierai, cerca il picco che conquisterai, cerca il tutto anche se non sai se un giorno forse lo farai. Poi tu nel sogno della realtà, la nostra vita correrà. L'amore è ancora di più, vinceremo perché il mondo qui per noi chiudi gli occhi, vedrai. Chiedi al mondo se ti cambierà, chiedi al tempo e ti concederà, chiedi al giorno se la notte avrà quell'ora più che basterà. Sì, la vita ci regalerà perché è giusto sia così. Sogni, desideri chiusi nel cassetto in fondo al nostro cuore. Sì, la vita ci regalerà perché è giusto sia così. Tutta un'avventura che è la storia di un amore che poi vincerà.
zitten in tafel met heerlijke wien van Wienhandel van Berk en Peter van Soen, hartelijk welkom. En hij Schumann, ja natuurlijk, mijn vaste reisleider als het gaat over de wien, hè. Graag, want als ik het niet weet, dan moet ik het echt vragen. Doe jij dat weer strong, hè? Ja, absoluut. Peter, ik zie een schroefdop. Ja. Wat is er nou? Is het nou kwaliteit? Dan zeg je van vroeger was het toch een schroefdop, dan was het meestal niks, maar dat is helemaal verleden tijd. Dat is zeer zeker het geval dat verleden tijd is. De schroefdop is eigenlijk de vervanging van de kurk. En de schroefdop is heel erg innovatief. Dus u zag in landen die heel erg vooruitstrevend zijn. Dus bijvoorbeeld Nieuw-Zeeland, Australië, ook nu het zuiden van Frankrijk. Dat de schroefdop heel erg in zwang is. Schroefdop is eigenlijk een duurder afdichtingssysteem dan kurk. Klinkt heel erg gek, maar dat is zo. En met kurk ontstonden er namelijk veel problemen. De wien kost kurk krijgen. Kurk is een interactie tussen de wien en de kurk zelf, waardoor er muf wordt. Dat was een probleem. Op de tweede plaats de schroefdop hield de wien ook langer fris. Dus het is echt zo dat de schroefdop de wien gewoon beter op kwaliteit heeft. Ja, heel een beter op kwaliteit. Dus in principe kunnen we vanuit gewoon dat de kurk gaat verdwijnen, hè? Er zijn 10 verschillende redenen om dat te benadrukken of uit te leggen. Het is ook soms een praktisch iets. De meeste huisvrouwen kopen een wijnfles met een schroefdop. Dat is makkelijker te openen. Cateraars die zitten de hele avond schroeven met een kurkentrekker die kurken verwijderen. Dat kost veel tijd. Het is ook veel praktischer. Dit ligt niet aan de schroefdop, ligt niet aan de kurk. Voornaamst is de kwaliteit van de wijn die bepaalt dat. Nou, dan hebben we kwaliteit van de wijn. Wat hebben we voor juweeltje, Peter? Dit is een hele mooie rosé. Dit is een rosé gemaakt volgens de methode Sangé. Dat betekent dat ze het sap laten aflopen. Dat heeft voor de rode wijn heeft dat het voordeel dat de rode wijn geconcentreerder wordt. En voor de rosé zelf krijg je een hele fijne, zachte rosé. Die niet erg donker van kleur is. Het zie je zo in deze rosé. Het een bepaalde grijstint erin zich. Maar dat geeft een heel apart en mooi karakter. Heel mooi fris en licht elegant. Is het nu zo heen dat de rosé is dan een enorm populaire wiensoort geworden, hè? Ja, maar dat zijn Nederlandse inspelingen op het seizoen. In Frankrijk drinken we het hele jaar rosé. Dus, en het is ook niet belangrijk. Het belangrijkste is de kwaliteit van de rosé. Soms zeggen ze het moet zomer zijn, het moet gewoon mooi weer zijn. Natuurlijk, op het terras is het zo. Maar in Frankrijk, bij bepaalde gerechten, drinkt men een rosé. En zeker zo'n mooie als deze. Eigenlijk de kleur, wij zeggen rosé, dan denken we aan een framboeskleurige. Maar dit is de Fransman zeggen, een palure d'oignon, een uienschilkleur. Ja. Die komt weer van een bepaalde vinificatiemethode, hoe dat gemaakt is. Ja. Peter heeft het net uitgelegd. Dat is dus het Sangé. Het eerste vocht, om het maar eens onbeleefd te zeggen, wat uit de druiven loopt. Ja. En dan een prefermentuur oproept. Die heel mooie bitters en smaken uit die druif meeneemt. Ja. Met mooie gissmaken. Zeker van de natuurlijke gistcellen op de druif. En dat in combinatie. Dan krijg je rosés die we eigenlijk in Zuid-Frankrijk voornamelijk en meerdere mediterrane landen enorm weten te waarderen. Ja. Eigenlijk moeten we dat in Nederland nog leren. Ja, want in Nederland is vaak inderdaad een wijn, Peter, die met name op het terras veel gedronken wordt. Ja. Als je kijkt naar het culinaire aspect, waar past dit nu bijzonder goed bij? Nou, zojuist bijvoorbeeld bij buikspek, bij de groenten, was dat een ideale, eigenlijk een perfecte combinatie. Het is toch meer het wittere vlees dan? Wat je dan, het mag een beetje vettig zijn. Ja? Ja, ja. En dan wat hier wat die schuim, die saus, er was ook een beetje ziltig. Ja. Dat is ook mooi in deze wijn, dat ziltige wat die wijn heeft. Hè. Dat past mooi bij dat ziltige van dat spek. Dat was een hele mooie combinatie. Peter, als we hem gaan proeven, wat ga ik proeven? Als je hem proeft, als je hem ruikt, krijg je een hele mooie, zachte, fruitige fruittoon van kleine rode bessen. En in de smaak dan proef je heel veel frisheid. En dan proef je ook een beetje het ziltige. Het ziltige, dat komt van de mineralen in de bodem. Hier gebruiken ze dat is heel fris, ja. Ja. En dat geeft de wijn heel veel karakter en maakt hem ideaal om te combineren met eten. Ja. En achteraf dat mooie bitter wat overblijft in je mond. Ja, klopt. Proeven. Mooie bitter. Heel mooi. Het gaat er meteen van bruisen in je mond. Het doet je denken alsof je lekker aan de Provence, mooi in een mooie lichtstoel ligt. Lekker in de zon.
dan zo heerlijk. Nou, en we zitten hier bij Culinair Genieten. Live aan tafel, maar laten we met het gevoel van die Franse lichtstoel afronden. Gezondheid. Gezondheid. Santé. Maar wat wel. Scorri fino a sazietà, giusto e adori quanta bontà, tutti insieme qui a tavola, carpe diem, frambole un beignet, perché la vita sai è fantasia, fai come vuoi, tutto in proporzione, goditi in pieno quello che ti dà, ma mai saziarsi e mai fermarsi. Come un libro scritto per me, nel menù che anche torta al caffè, non mi resta che scegliere, un regalo, un molle, un frappè, perché la vita sai è fantasia, fai come vuoi, tutto in proporzione, ringrazia Bacco per quello che ti dà, ma mai saziarsi e mai fermarsi, come sinfonia, un pizzico d'amore di follia, la notte è ancora troppo giovane e la luna nascerà, la vita sa è fantasia, fai come vuoi, tutto in proporzione, ringrazia Bacco per quello che ti dà, ma mai saziarsi e mai fermarsi, la vita sai, non stanca mai, mangiare amore, tutto l'emozione, ringrazia Bacco per quello che ti dà, ma mai saziarsi e mai amore, sapore nel cuore, sì. Dank jullie wel. Ik deelde tof met Albert Berghoff van Blanche Daal. Koffiebrander Ruben Streeg. Waar komt de naam vandaan, Blanche Daal? Blanche Daal is een voor- en achternaam. Blanche was de jongste dochter van Willem Daal, die in 1870 of 1878 het bedrijf heeft opgericht. En zij heeft in 1928 de naam, of tenminste het bedrijf overgenomen en de naam veranderd in Blanche Daal. Dus voor- en achternaam. Jij het met uitspreken? Want volgens mij is het typisch een naam waar mensen sneller verstruikelen, of niet? Het wordt natuurlijk snel Dan Blanche, Blanche Deel, maar het is Blanche Daal. Ja. Nu zeg je van ja, we maken op een ambachtelijke manier koffie. Ja. Wat moet ik me daar als onwetende consument bij voorstellen? De ambachtelijke koffiebranderij die Veren, die kenmerkt zich door het feit dat er is geen opleiding voor. Er moet een leermeester hebben en in de praktijk leren. Dus alle koffiebranders die we hebben, we hebben momenteel 4 koffiebranders. Dat zien dus allemaal mannen toevallig in dit geval. En die leren bij ook het vaak? Die leren bij ons het vaak. Die leren dat nog, laat ik zeggen, bij ons in de winkel op de Wollestraat. Daar is een echt een oude koffiebrander in 1963. Gietijzeren koffiebrander, geen toeters en bellen om, wie zegt ze dan, zich te waarschuwen, om zich te signaleren. Dus we moeten het echt gewoon door de zintuigen gebruiken, de ogen vooral te kijken en de geurontwikkeling, smaak of de kleurontwikkeling. Daarmee bepaalt ze niet de koffie gewoon is. Daarmee leert ze dus echt koffiebranden. Dus op die manier kent ze dadelijk ook op een wat grotere machine feitelijk hetzelfde realiseren. En is dat proces, Albert, dan ook het verschil tussen dingen en andere merken of onderscheidt zich dat nog op meer vlakken? Nou, dat is best een groot verschil. Maar wat ook heel belangrijk is, als kleine koffiebrander zijn we eigenlijk bezig om gewoon topkwaliteit koffies in te kopen. We kijken dus niet naar inkoopprijzen. We zijn bezig met efficiency. Het smaakt lekker trouwens. Is wel lekker, gelukkig. We zijn dus niet bezig om te kijken wat van de inkoopzijde allemaal kunnen besparen. Nee, we kijken gewoon naar de kwaliteit, smaak, zeg maar. Dat is het allerbelangrijkste.
En dat moeten we op een consistente wijze doen we dat al jarenlang. Zeg maar. En ja, dus daar zit een heel klein subtiel verschil in. Ja. Nou drink ik de koffie zwart altijd. Ja. Daar heb ik ooit eens een keer iemand gezegd van koffie moest ook zwaar drinken, want anders dan hadden ze bij de koffiebanderie zelf al alles erbij gedaan. Wie kijkt zich er zelf naar? Vindt zich ook dat koffie zwart gedronken moet weer, los van de specialiteiten, hè? Maar gewoon de tas koffie. Nou kijk, als koffie gaat beoordelen, moest hem zeker zwart drinken. Maar het begint zwart en met iemand die lekker vindt om het suiker in te doen of geen melk, dan moet dat zelf eten. Koffie wordt meer en meer geaccepteerd door de jeugd. En ja, die doen er soms een siroopje in of wat dan ook. Maar als je nu zegt, vind ik gewoon koffie puur waarderen voor wie er is, dan moet je hem zwaar drinken. Dus is er net al van, het wordt meer en meer geaccepteerd onder de jeugd. Ik heb zelfs het gevoel dat we mogen zeggen dat koffie is hip. Ja. Dat is toch zo, hè? Het is hip. Laatst heb ik een keer een interview met een gelezen. Die zei van ik ben pas begonnen met koffie drinken. Dat was een bekende Nederlander. En ik had het idee dat de jongen echt gewoon zeggen van excuses, ik ben juist begonnen, maar ik leer het wel. Ja. Maar om aan te geven, als ik het niet drink, dan ben ik niet... Maar Albert, wat is er nou gebeurd dat zo'n oud product als koffie in Ens hip wordt? Waar is de... Ja, koffie is altijd hip. Laten we eerlijk zijn, als ik vroeger op de autobaan reed en ik stond op een tankstation, dan kreeg ze meestal een verschrikkelijke thermoskan en alle tas koffie. Ja, en nu stonden al de mooiste machines en alles. Dat was toch voor jou terug ondenkbaar dat... Zeker. Ja, maar waar is dat de klik gekomen? Ja, maar de lui hebben ook jarenlang in de tijd ook te maken met een stukje, wie er na de oorlog ging. Als ze maar eten had, ze worden gehoord feitelijk. Ja. En toen ging het niet zozeer om de kwaliteit, maar het ging meer om de kwantiteit. En langzamerhand zien de lui de echte smaken gewoon waarderen. En dat zuurt ze dus ook in koffie. Ja. En koffie, er zit ook cafeïne in natuurlijk. Daar krijg je een soort oppepper van. Vuile kinderen eten zonder koffie. Er zit geen alcohol in. Daar zitten wij geen enkel negatieve eigenschap in koffie. Dus een heel positief alhoewel door de product. meningen ook even verdeeld zien, hè? Nou, nee. Over het algemeen is 99% van alle onderzoeken die er bestonden, die 1% ken ik nog niet in, zeg maar. Is eigenlijk heel positief over de gezondheidsaspecten van koffie. En tegelijkertijd is het een product wat enorm veel voldoening geeft en zeer divers is. En nu zien ze dus dat die kwaliteiten van die koffies toegankelijker zien en dus meer gewaardeerd worden. Tot slot Albert, hier stonden prachtige producten met thee. Heb je echt een theepakkerij, wie moet ik dat zeggen? Nou, we zien koffiebanderij, theepakkerij. We lopen een beetje lang zijn op. En die koffiebanderij hebben we natuurlijk het productieproces waar heel veel wie zegt ze dat, werkzaamheden omheen zitten, heel veel expertise en know-how feitelijk. Met thee is het hetzelfde, alleen dat is een selectieproces en er gebeurt niks met de thee. We mengen hem wel feitelijk. Ja. Maar het is eigenlijk een 1-op-1 product wat we uit India et cetera krijgen. Dus de diepe emotie van Blanchdaal zit in de koffie? Zit in de koffie, alhoewel thee is voor zorg feitelijk net zo belangrijk als het totaalproduct, maar het is iets minder spannend. Nou, de mensen genieten thee allemaal van de Tesla koffie, ik moet zeggen, ik zelf ook. Dus, ja, dat is lekker. Fijn dat ze hier was, dankjewel. Ja, dankjewel. Dan hebben we op zien eind. En we moeten nu bekend gaan maken welke leerlingkok naar de finale gaat. De finale van de beste leerlingkok van Limburg. Hier stond 2 gespannen gezichten neven me. Guido, wie is er nou voor zoveel mensen zo'n amuse? Want dat is een hele fine amuse gemaakt. Wie is er nou om dat te doen? Heel erg leuk. En er gaat best wel wat tijd in zitten. Maar dat is wel goed te doen? Ja, zeker. Esther, ben je gespannen? Ja, een beetje wel, ja. Oké, ja, dat moet ook, hè? Het Ja. moet een gezonde spanning zijn, dat is belangrijk. Bij mij Anouk Ome, bladmanager van Avenant. Jij weet, alsjeblieft de microfoon. Jij weet wie namens de zaaljurering gewonnen heeft. Ja. En volgens mij was dat een redelijke nek-en-nek race. Maar... Het was echt heel spannend. Het was echt op 1 punt verschil. Heeft Guido gewonnen vanavond van het publiek. Dus Guido heeft op 1 punt verschil van het publiek gewonnen. Dat houdt... Ja, dat mag geapplaudisseerd worden. Absoluut, ja. Dat houdt in dat de vakjury, indien die unaniem is, doorslaggevend is en wie er naar de finale gaat. Jos, waar hebben jullie op gelet? Ja, dat is een open deur om te zeggen op smaak en op presentatie, want daar hebben we natuurlijk met name op gelet. Maar de eerlijkheid gebiedt ook te zeggen dat het bij ons helemaal niet spannend was. Wij waren er eigenlijk meteen uit en waren heel erg unaniem. Unaniem, dus jullie stem is in deze doorslaggevend. Jan,
Voordat ik jou wil vragen om te zeggen wie gewonnen heeft, want je moet altijd in zo'n race spanning opbouwen, dat hoort er nu eenmaal bij, dat is hip, dat is mode. Wil ik jullie allemaal vragen, hier staan 2 ontzettende grote talenten die een prachtige amuse beide hebben bereid. Ik zou het heel mooi vinden als zij allebei het gepaste, warme applaus van jullie kant mogen ontvangen. Ja Jan, jullie stem is doorslaggevend. De zaal heeft gesproken, jullie zijn unaniem, dus of iemand gaat glansrijk door, ja. Of het wordt toch... Ook van mijn kant complimenten aan jullie allebei. Het was echt fantastisch, het was heerlijk, het zag er heel goed uit. Wij waren wel allebei van mening meteen dat de smaak bij ons de doorslag heeft gegeven en dan gaan wij voor Aslin. Dus Aslin die heeft gewonnen. Dan ga jij naar de finale toe. Guido, ja, heel fijn. Het is toch een gigantische prestatie, want jij hebt de halve finale gezeten. En jij mag je op gaan maken, want wellicht ga jij het worden, de beste leerlingkok van Limburg. Van harte gefeliciteerd. Jan, jij stikt nou ook nog Music with a Mission, 2 oktober. Ik ga er natuurlijk zeker naartoe. Ja. Dat sticht Stinkstef en dan ben ik erbij, hè. Ja, maar dan vinden ze het ook belangrijk, hè, dat dit gebeurt, hè, het kankeronderzoek, dat gestimuleerd wordt op die manier. Kankeronderzoek is heel belangrijk, want er zijn natuurlijk heel veel mensen die erbij getroffen werden. En het is heel belangrijk om dat er onderzoek gedaan wordt op zijn minst door een keertje een halt toe te roepen. Ja. En dat is de reden waarom we het ook naar Van Ant Foundation hebben opgericht om dat extra te promoten. Ja, dus dat we langer kunnen leven en langer kunnen genieten van dit soort mooie avonden. Want het zit erop. Dit was naar Van Ant Culinair Live. We hebben hier genoten en ik hoop geen toe zo. Ik zou zeggen, Joe, tot de volgende keer. Tot de volgende naar Van Ant Culinair Live. Bye bye. Proost jou. Proost jou. Proost. Partners van Culinair Live zijn Liefag, Klevers IJsselons, VHC Rooswinkel, Restaurant Aubergine, Van Leendert Maastricht BV, Van Berkum Wijnen, Schmid Zeevis, Tuinderij Beegtenhof, Zonfruit en Vegetables, Blanchdaal, Brood- en Pakketbakkerij Fleuren en La Bonta.